Добрый день, уважаемые депутаты Федерального собрания, сенаторы, депутаты Госдумы, уважаемые граждане России. Сегодняшним посланием я выступаю в сложное, мы все об этом хорошо знаем, рубежное для нашей страны время. В период кардинальных, необратимых перемен во всем мире. Важнейших исторических событий, которые определяют будущее нашей страны и нашего народа. Schat, ik ben naar de tennis met jouw lekkere skampies. Tot straks. Ja, lieveling, let een beetje op, hè, want ik heb even wakker gestoken. Tuurlijk. Au, potjandorie. Au, waar kom ik nou? Au, waar heb ik nou voor? Greetje! Hatte, Johnny? Alle hekket op een stokkie. Hartstikke bedankt voor jouw realisaties voor de infrastructuur, jeugd, competitie, ontspanning en nog zoveel meer. We willen je capaciteiten nog eens extra in de oranje verf zetten. Episch. Fysisch. Adonisch. Exotisch. Ironisch. Ritmisch. Tropisch. Democratisch. Idyllisch. Ook kinetisch. Timisch. Profetisch. Olympisch. Titanisch. Akoestisch. Biologisch. Didactisch. Academisch. En nog zoveel meer. Om te eindigen met een huizenhoog cliché. Achter iedere sterke man staat een nog sterke vrouw. Greetje, jij bent die vrouw. Dankjewel namens de eikeltjes. Dag Johnny, hier zijn Bassie en Adriaan. We zitten ineens in de sfeer. Maar wij wouden jou langs deze kans bedanken. Voor alle kansen die je ons hebt gegeven voor het sportieve beleid te helpen uitbouwen. En met het geven van de lessen en stages. Anderzijds willen wij jullie uiteraard ook een dikke proficiat wensen met wat je hebt verwezenlijkt als kers op de taart de indoorhal. Als tennisschool en als lesgevers is het fantastisch om in zo'n accommodatie te kunnen lesgeven. En nogmaals bedankt, nogmaals proficiat. En daar gaan we toch nog een keer een extra op drinken. Merci Johnny. Geniet ervan, dag. Zo waardeloos je bent als visser, zo gewaardeerd ben je door tennisclub Zomerhem en zijn leden. Vanaf nu zal je tijd in overvloed hebben om naast je professionele tenniscarrière ook professioneel visser te worden. Bedankt voor alles en veel succes in alles wat je nog doet. Beste Johnny, ik wist heel goed 15 jaar geleden dat u de gepaste man was om mij op te volgen. U hebt het schitterend gedaan met mooie realisaties in een groeiende, schone tennisclub. Ik wens u vanaf nu, juist zoals ikzelf, dat u nog vele jaren van uw mooie hobby mag genieten, maar dan als erevoorzitter en zonder enige bestuursbeslommering. Vele groeten, Marij. Johnny, beschrijven in één woord, ervaren. Ik had ooit een prof die zei, ervaring is de som van alle fouten. Dus Johnny is voor mij zeer ervaren. Ik kan misschien iets vertellen over de eerste keer dat ik Johnny leren kennen heb, was op een huwelijksfeest. Ze kwamen vragen of er een dokter in de zaal was. Johnny had namelijk tijdens een dans een vrouw haar twee vingers gebroken. Dus Johnny is blijkbaar nogal vrij hevig op de dansvloer. Ik heb mij zelfs laten vertellen dat Greet een extra knop heeft op haar neurostimulator voor als Johnny haar op de dansvloer vraagt. Jullie wezen gewaarschuwd voor deze avond. Johnny zal herinneren. Zoals elk groot redenaar wordt herinnerd aan zijn meest beroemde uitspraak. Ik denk aan Je pense donc je suis of zelfkennis is het begin van alle wijsheid. Is dat voor mij bij de Johnny toch, je moet niet aan een boom hangen om een eikel te zijn. Dus Johnny, het gaat je goed op je tennispensioen. En onthoud, bij mij blijf je altijd welkom. Ons zomerheem is hier namelijk vlakbij.
Goedenavond, Johnny. Ook van mij een hele dikke merci voor de vele tijd en energie die jij in deze club hebt gestoken. Ik denk dat er heel veel veranderd is sinds jij voorzitter bent geworden en je mag daar zeker van de pluimen op jouw hoed steken. Nu dreigt het grote zwarte gat natuurlijk, maar volgens mij kan je jou nu beginnen storten op jouw enorm beloftevolle tenniscarrière. Heel veel succes daarmee. Bedankt Johnny voor de vele mooie jaren bij het tennis de tweede seizoen gaan. Nog veel succes verder wensen in de toekomst en we gaan je missen. Merci Johnny. Dag Johnny. Van mij ook nog een welgemene en dikke merci voor alles wat je gedaan hebt voor deze club. Geniet nog van vanavond en we drinken er straks zeker nog één op. Santé. Hallo John. Het nieuws heeft Limburg ook bereikt dat je gaat stoppen als voorzitter. Ik heb altijd een hele leuke tijd met jou gehad in Zomergem. Ik was altijd trots om lid te zijn van de TCZ-family. De buitenpleinen heb je heraangelegd. Ook de twee nieuwe binnenpleinen met overkapping. Hele mooie dingen verwezenlijkt. Ik hoop dat je het vanaf nu iets rustiger aan kan doen. En altijd welkom om hier in Genk een potje padel of tennis te komen spelen. Dag! Oh Johnny, oh Johnny, we're